vrienden, wat mij een paar dagen geleden is gebeurd, ja, dat moet ik even met jullie delen. Hier, kijk even naar deze foto. Hier, de man rechts die je daar ziet, dat is Michel Utrecht. En Michel is fotograaf. Ja, voetbalfotograaf. Ja, die kwam ik dan af en toe tegen bij voetbalclubs. En dan was hij altijd foto's aan het maken voor iedereen. En maakte niet uit, weekbladen, dagbladen. En hij maakte ook af en toe foto's van mij. Hier, kijk deze. Dat is dus een foto van mij met Giovanni van Bronckhorst. Ja, of deze foto. En die maakte hij dan voor een graffiti muur. Dat vond hij dan leuk. Of, en deze foto. Die was dan voor Huis de Duin bij het Nederlands Elftal. Nou, en die maakte hij dan. En wij hadden dan af en toe, dan belden we met elkaar en dan vonden we leuk. En dan hadden we het over fotograferen en over het werk en noem maar op. Nou, ik had hem een hele tijd niet gesproken. Dus ik denk bij mezelf, pas geleden, een paar dagen geleden. Ik denk, nou weet je wat, ik bel hem gewoon weer eens even op. Dus ik bel. Ik krijg even geen gehoor en ik krijg een stem aan de lijn en die zegt, ja, Harry, je spreekt met zijn zoon. Ik zeg, oh, mag ik Michel even aan de lijn? Hij zegt, dat kan niet, want die is net overleden. Pardon? Ja, vrienden, ja. Ik zeg, hoezo overleden? Ik zeg, wanneer? Nu, zegt hij, net. Nu als in nu. Net geleden. Hartstilstand. Overleden. Vrienden. En ja. En toen dacht ik weer bij mezelf. Ja, daar gaan we weer. Daar gaan we weer. Zo ben je in het leven. En zo ben je weg. Afgelopen. Dan besta je niet meer. En daarom, vrienden, wil ik tegen jullie zeggen, in godsnaam, stel niks uit. Stel niks uit. Niet tot, ja, dat komt morgen wel. Niks morgen. Misschien is er wel geen morgen. Voor Michel Utrecht, bam, was er geen morgen meer. En dat kan jou, jullie en ik, kan dat zomaar gebeuren. Dus stel niks uit. Doe wat je wilt doen. Alles wat je in je hoofd hebt, doe het gelijk en doe het nu. Ja, en daarom, vrienden, zet het op je koelkast. Mijn motto, ik ga het je nu zeggen. Zet het op je koelkast, schrijf het op. Zet het in je telefoon en vergeet het nooit meer. En leef gulzig, ja, slurp het op. Gulzig leven, vrienden. En doe het met mijn motto. En dat motto is, leef morgen vandaag.